Het wordt nog wel een crazy winterdag, maar december zal al uitpakken. En dan gaat het om sneeuw en dan gaat het om frost. Joen en vannacht wil het zelf vannacht licht vriezen. Ik denk zo'n 0 tot min 4 graden op de eiland een graad zien. Plus de heetste temperaturen dus op de eiland en in het kustgebied. En dan vannacht vanuit het noordwesten mooi sneeuw, ijzel of reën een kans op gladens. Wat het wordt glad, dus een duidelijke waarschuwing voor het verkeer. En de wind wordt gewoon sterker en gaat wat meer naar het noordwesten toe en wordt vrij krachtig. Dan zetten we terug naar morgen. Dat is een dag maar misschien in de maand nog even wat sneeuw of wat reën. En natuurlijk die kans op gladens. In de middag komt de zinnen er wat meer bij. En we hebben toen temperaturen zo om en bij het vriespunt heen. Plus 1, 0, min 1. Maar op de eilanden laat die temperatuur duidelijk wat hoger. Ik denk dat we daaruit komen om en bij de plus 3 of plus 4. De wind maakt het koud uit het noordwesten waai, matig ontkrachtig, letter op de dag aannemend. In de nacht nog lichte frost en dan op naar het fruitsjoch. Tongen. Eerst denk ik reën of ijzel, maar dat gaat heel gauw oer in sneeuw. En dan kunnen ze zo'n 10 centimeter vallen. En dan hebben we het daar op plus 3, in de nacht lichte frost. En een sterke wind, dus dat komt er nog eens een keer bij. Dus pak december uit. Maar hoe uitpakken sprutsen. Vreed wordt het een kwestie van hoe onder 0 in de nacht. Dik onder 0, min 6, min 7 graden gemiddeld, matige frost en de sneeuw en de sneeuwbuien. En sneeuw, ik heb wel sneeuw, maar hoe daar een temperatuur van min 2 of min 3 en in de nacht min 8 en dan plakken misschien wel strenge frost. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.